Ik weet niet of wij zijn geschapen met een doel, of maar bij toeval daar zijn. Ook niet of een god of goden zich vermaken met ons leed en schimpen op de onvolkomenheid van ons bestaan. Als dat zo waar, zou het vreselijk zijn. Aan wie de schuld dat zwakken zwak zijn, kranken krank en dommen dom? Wanneer wij zijn gemaakt met opzet, met een doel, en door onze onvolkomenheid dat niet bereiken, dan valt de blaam van al verkeerde op ons niet, op het maaksel niet, maar op de maker. Noem hem Zeus of Jupiter, Jehovah, Baal, Jao, om het even. Hij is er niet, of hij moet goed zijn, en vergeven dat wij hem niet begrijpen. Het stond aan hem zich te openbaren, en dat deed hij niet. Had hij het gedaan, hij had het zo gedaan dat niemand twijfelen kon, dat ieder zeide, ik ken hem, voel hem en versta hem. Wat anderen nu beweren van dien God te weten, baat mij niet. Ik versta hem niet. Ik vraag waarom hij zich aan anderen openbaarde en niet aan mij. Is het ene kind een vader meer nabij dan het andere? Zolang één mensenzoon dien God niet kent, zolang is het laster te geloven aan dien God. Het kind dat vergeefde vader aanroept, doet geen kwaad. De vader, die vergeeft zijn kind laat roepen, handelt wreed. En schoner is het geloof, daar is geen vader, dan dat hij doof zou wezen voor zijn kind. Misschien zijn we eenmaal wijzer. Eens misschien zien we in dat hij er is, dat hij ons schade sloeg en dat zijn zwijgen oorzaak had en grond. Welnu, zodra wij het weten, is de tijd van loven daar. Maar eerder niet, thans niet. Het zou God verdrieten te ontwaren, dat wij hem aanbaden zonder grond. En dwaasheid is het, de donkere onwetendheid van heden te willen helder maken met een licht dat nog niet schijnt. Hem dienen? Dwaasheid. Had hij dienst begeerd, hij had ons geopenbaard, op welke wijs. En ongerijmd is het, dat hij van de mens verwacht aanbidding, dienst en lof, terwijl hij zelf, omtrent te wijzen hoe, ons in het onzekere liet. Wanneer wij God niet dienen naar zijn zin, dan is het zijn schuld. Zijn schuld en onze schuld is niet. Intussen, tot we wijzer zijn, is goed en kwaad dan één. Ik zie niet in waartoe een God ons dient in het scheiden van boze en het goede. Integendeel, wie het goede doet, opdat een God hem lonen zou, maakt juist daardoor het goede tot iets kwaads, tot handel. En wie boosheid vliet uit vrees voor de ongenade van die God, is laf. Ik ken u niet, o God. Ik riep u aan, ik zocht, ik smeekte om antwoord. En gij zweegt. Ik wou zo graag uw wil doen. Niet uit vrees voor straf, uit hoop op loon, maar zoals het kind een wil zijns vaders doet. Uit liefde. Gij zweegt. En altijd zweegt ge. En ik dool rond en hijg naar duur, waarop ik weten zal dat gij bestaat. Dan zal ik vragen, Vader, waarom nu voor het eerst uw kind getoond dat het een vader had, en dat het niet alleen stond in de strijd, den zware strijd voor menselijkheid en recht? Of waart ge er zeker van dat ik uw wil zou doen, ook zonder dien te kennen, dat ik onbewust van uw bestaan u dienen zou, zoals ge wilt gediend? Zou het waar zijn? Antwoord, vader. Als ge daar zijt, antwoord.
laat niet uw kind vertwijfelen. Vader, blijf niet stom op het bloedig afgeperste lama Sabachthani. Zo kermt de onwetende aan zijn zelfgekozen kruis en krimpt van pijn en jammert dat hem dorst. De wijze, hij die wel weet, wel God kent, bespot de dwaas en reikt hem gal en jubelt. Hoor, hij roept zijn vader en prevelt. Dank, o Heer, dat ik niet ben als hij. En zingt een psalm, welzalig hij die in der bozen raad niet zit en niet op het vuile pad des zondaars gaat. De wijze sluipt ter beurzen en schachert integralen. De vader zwijgt. O God, er is geen God.